moeten we dat toch even gewoon checken natuurlijk. A, of we laten slopen, of C. En B, of ook echt zo slim is. Wat zou je slimme vraag kunnen zien? Hoe zijn we die? Oh ja. De hond is toes. Of is dat door? Ja, en een deur. Ja, oeh, killen attack, de hond. Of huurden we geen deur? En volgens mij ging... Ja, het was het lampje van de wc. Was dat het lampje van de wc? Ja. Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Wij waren namens Onderweg en L1 enorm beneed. Wie slum dat je nou echt ziet. Wieso? Ja, je hebt ook zo de mensen hier in de... Kom, we zijn dus klaar. We zijn pas 3 jaar uitgescheid met werken. En dat hadden we vroeger aan de zaak staan. Ah, en Een restaurant. wat een speciaalzaak? Nee, gewoon een restaurant. Een restaurant? Ja. En we logen langs de geul en daar waren zo'n murkenvrij. En toen kregen de klant, die zag het daar in die. En een ander heeft me dat deurtje ervoor gemaakt. En wie we hier zijn komen wonen, hebben we het maar metgenomen. Oh, wat een reliquie wat ook aan het restaurant doet denken. Ja, van ons waar, voor ons dan. Ja, het heeft ongeveer klein 15 jaar gestangen daar niet weet ik. We hadden al een hele slimme vraag voorbereid. Vraag. Ja. Om te checken of je ook echt zo slim ziet. Ja. Waar zien we? Hier, Valkenberg. Nou. Ja, je ziet geslaagd voor de Onderweg IQ-test. Ja, die ligt niet hoog aan. Wat het? Maar wat voor restaurant wordt het? Gewoon een à la carte restaurant. Stond je zelf in de keuken? Ja. Meer dan 40 jaar. Alsjeblieft. Ja. Ik heb het toen overgenomen van mijn pa. En nu gaat het in 80. En we zijn ongeveer 19 zijn we uitgescheiden. Dus... Maar tot 3 jaar geleden zeg je? Ja. Dan ziet je, met alle respect, net op die net voor corona. Juist voor de corona. Ja, de dank voor God nog eenmaal de knieën voor. Nou, als horeca-ondernemer moest ze in veel gevallen die eigen pensioen verdienen. Ja, dat hebben we ook gedaan. Hè. En wie is dat? Dat is mijn kleine. Dat is Berke. Berke. Ja, ik ben alweer en dat is Berke. Berke heeft fantastische wenkbrauwen. Ja. Ja. Het is een schoon. En jong. Ja, dat is pas 5 maanden. Dus, Oh, je moet nog alles leren bijna. Ja. Dan moet nog met dit baasje met op jacht. Oh, dus dat moet een... Ja, nee, geen. Dat is voor als er soms dadelijk een schet van aangeschoten wildes of zo, wat wegkruip. Dan moeten we hem zoeken. Dat gewoon voor hem dus leren. En wat voor merk is het? Dat is een ruwharige tackle. Maar dat zien toch huntjes die vroeger ook echt voor de jacht? Nee, die gingen de grond in, daarvoor kan ik hem niet loslaten. Ja. Die gaat direct de grond in. Ja. Dus Berke, die mag... en vanaf wanneer kent je hem dingen gewoon leren ook al? Volgende maand zeg het, ja. Een half jaar, dan beginnen langzamerhand. En daar heb ik niet veel geleerd, maar dat doe ik zelf, omdat ik zelf al... Goed nou, 77 heb ik mijn eerste jachtdag gehad. Dus. Maar hoe koos je dat combineren met een zaak? Ja, dat was vroeger anders. Vroeger was Valkenburg in de winter, moet ik zeggen, de zomertijd, daar wordt alles verdeeld. En in de winter wordt het opgemaakt. Eigenlijk feitelijk zo. En dan natuurlijk met de jaren is dat seizoensverlengend geworden, maar ook lager.
En de seizoenen zijn langer geworden, dus er wordt immer minder tijd voor natuurlijk. Ik heb dat overgenomen, of met mijn pap samen hebben we dat gedaan. Dus. Pap was ook een jäger, ja. Dat ging soms in de winter 5 keer per week. Ja, maar dat toe. Maar was dat dan ook om te kijken wie het wild erbij stiert? Dat allemaal, want dat hebben we allemaal cursussen moeten doen en van alles, ja. Ja. Dus dan wist je altijd precies van wie het met de wildstand gesteld was? Ik heb het ongeveer met de paplepel ingekregen, ja. Hey, had je dan ook, was dat dan ook makkelijker met bijvoorbeeld wild op de kaart? Omdat ze... Ja, maar dat ligt al eraan of ze dat wou. Ik persoonlijk heb nooit wild op de kaart gehad. Nee, ja, ik ken één keer of zo gehad, ik ken in de bootjes of zo. Maar voor de rest niet. Maar veel versjes verloren eigenlijk, hoe noemen ze dat? Jegers, maar ik vind levend wild ook schoon. Dus van eten nog heel dik lopen. Ja. Oh, wat een mooie uitspraak. Ja. Ja, goed. Zo is het toch. Want als ik hier de deur uit ga en ik loop 50 meter weer, stond vaker de rijenboete daarachter. En zo gaat het allemaal. Ja. En dan sliet het beertje al aan? Nee, dat is in de rijnvaart. Ja, maar daar ruikt dat toch? Ja, maar dat is al wiet. Dat is soms 100 meter, 200 meter. Dat is er nog te... Dat wil ik eigenlijk nog niet. Ik moet nu nog even tussen bij ons blijven, zo rustig. En als ze dat eenmaal in hebben, dan gaan ze weer een kogel. Ja. Hey, maar een restaurant, dat is enorm hard werken. Ja, of als je veerdegen met de vrouw samen, dan met mij. Begonnen om 8 uur, 's morgens. En in de drukke tijd gingen we om 2 uur naar bed. Dus dat... Maar we 70 steul moeten staan. Je moest ook naar boete gezet weer, iedere dag ingezet weer. Maar altijd met liefde gedaan? Ja. Zolang als ik het gedaan heb ik altijd geld gedaan, ja. Maar heb je ook kinderen? Ja, 3. En daar had je ook nog tijd voor? Ja, dat kunt mij zo vanzelf. Ja. Nooit zoiets gehad van als ik het nog eens een keer over mag doen, dan zou ik iets anders doen? Nee, ik zou toch eigenlijk dat toch wel willen doen, ja. Was dat niet een enorme overgang dan 3 jaar geleden? Ja, maar ik kon niet slapen de eerste 3 maanden. Want het is zo rustig hoor. Ja, maar er zit zoen in dat... Ja. Het is niet alle andere dingen, maar dit is ook fijn. Op de leeftijd is gekomen dat het niet meer hoeft. Ja, want zoals het pubje zegt, ja, af en toe moest ze slopen, of je nou slim is of niet. Ja, tuurlijk. Dat is toch mijn dingen geweest. Mijn spreuk geweest. Je moest het pakken wanneer het tijd is. En je moest rustig blijven als het ook tijd is. Ja. Hey, stort je nog wel eens in de keuken? Ik sta iedere dag in de keuken. Nog steeds? Ja, ik kook en de vrouw speelt, hè. Mooi, gewoon verdeeld, ja. Maar dat je tegenwoordig nog eens een keer uitpakken qua eten? Ja, veel vrienden, ja. Zo, een man of 6, 7, zo vind ik leuk. Huiskamerrestaurantje. Leuk. Ja. Leuk. Ja. En wat zien ook specialiteiten? Ja, weer wel meer zo'n Hollandse keuken, zeg maar, een beetje Frans-achtig, maar niet te uitgebreid. Maar weer gewoon à la carte en dan moest het heel vlot gaan, dat je het maar zo zeggen. Dus een biefstukje met een pepersausje? Bij wijze van spreken, ja. Een varkenshaasje met roomsaus? Juist. Gewoon de lekkere kleinere dingetjes. De bistro-gerechtjes? Ja. Ja, en in de winter, als we ons open houden een paar dagen, dan de kerstmis zou van mij zullen over wel kerstminuutje en zo gaat allemaal, dat houden we allemaal. Maar dan zonder wild? Bijna nooit wild, nee, heel raar. Omdat we dat, ik weet niet, stok me niet aan. Hey, maar dan begreep ik echt, want je zei het net wel, hè? In de zomer moesten ze het verdienen en in de winter maken ze het op. Maar dat koos je ook permitteren dat je in de winter gewoon dicht waart eigenlijk? Ja, in het begin wel, hè, nou de hand niet meer.
Maar zeg maar ik heb van 80 de zaak overgenomen van mijn pa. En toen waren de eerste 10 jaar, toen ging dat nog. Maar daarna wordt de omzet minder, maar de lengte bleef het dan toch, door de lengte bleef het toch hetzelfde. Alleen dan moesten ze langer werken. Het koken heb je ook van pap geleerd? Ja. Is het niet jammer dat geen van de kinderen het overgenomen heeft? Ja, goed nog. Ik heb een zoon, die is, hoe noemen ze dat? Die heeft de kokschool dus afgedaan en die is hotelvakschool gehad en hij heeft van alles bij de sterrenzaken gewerkt. Maar die deed nu ook iets anders eigenlijk. Wel nog met eten. Maar en de 2 dochters van mij, één zit in het leerwezen en de andere zit hier op het casino. Goed terechtgekomen. Ja, gelukkig hoor. Ja. Hey, bedankt voor het broodje en succes met Beerke. Ja. Hè? Och ja, dat lukt wel.